Ik ben Jorrit Bergsma, hutrijder op de lange baan en de marathon. En ik kom in Oudemoen en ben de nieuwste ambassadeur van Praat met Fries. Ik ben hier binnen op de Wemboord en praat mijn hele leven al Fries. Ik voel me ook wel een Grutske Fries. Ik ben wel een Grutske op de taal en op het land. Maar graag naar Frieske muziek hartje. En dat heb ik altijd wel mooi. Als ik in het buitenland zit, al is het in Calgary of Sochi of waar dan ik waar ik zit. Pieter Wilkes, Gerbericht van Dekken vind ik hartstikke mooi. En ook meer wel een gevoel van thuiswezen. En dat bloot toch altijd in je head.